Kerkstraat in het centrum van Nijmegen opent in maart de deuren weer. De winkel moest in oktober vorig jaar de deuren sluiten nadat er, tegen de regels in, na 10 uur 's avonds nog alcohol was verkocht. Volgens de regel moet de nachtwinkel na dat tijdstip de vitrines met drank afgesloten hebben en mogen er ook geen alcoholische dranken verkocht worden. De eigenaren van de nachtwinkel deden dat wel en daarop werd besloten de winkel te sluiten. De vergunning, aangevraagd door een nieuwe ondernemer, moet officieel nog worden goedgekeurd door het college van BMW. Maar een woordvoerder verwacht geen problemen.